Pierre, Sarah, Walid en Jessica wonen in Brussel. Ze stellen zich vaak kleine dingen voor die hun dagelijks leven en dat van hun buren zouden kunnen verbeteren. En als we nu eens zouden zeggen dat al die ideeën verwezenlijkt kunnen worden en dat elke Brusselaar een echte acteur van zijn wijk kan worden. Met de lancering in 2008 van het participatiebudget kunnen de Brusselaars nu een deel van het stadsbudget gebruiken voor acties die de stad en haar inwoners ten goede komen. Maar waaruit bestaat dat participatiebudget nu concreet? Het is een procedure waarbij de Brusselaars samen met de stad beslissen hoe een budget van 200.000 euro wordt ingezet om projecten met een hoge publieke waarde te verwezenlijken. Hoe deelnemen? Fase 1 is natuurlijk een idee hebben en deelnemen aan een van de 7 burgerworkshops om er in team verschillende mogelijke verenigde projecten te bespreken. Deze burgerideeën worden vervolgens tijdens co-creatieworkshops vertaald naar concrete uitvoerbare projecten. Dat is fase 2, waarbij verenigingen, vrijwillige specialisten en privéactoren van de stad betrokken worden. Fase 3 bestaat uit het verdelen van het toegekende budget door stemming. Fase 4 tenslotte is de uitvoering van de projecten, waarbij een onderscheid wordt gemaakt tussen de projecten die door de stad gerealiseerd worden en de projecten die gedragen worden door het participatiebudget. En u? Wat zou u doen met 200.000 euro voor uw wijk?